Goed zo Marlo, zet krak, zet krak. Blijf draaien. Goed zo. Zet aan! Goed zo Lotte. Goed zo, goede techniek Noah. Hupsakee, kijk recht voor je uit. Recht verder voor je uit. Zo ja. Dat scheelt ook wel, omdat je hier ziet en kijkt aan, omdat je daar kijkt. Kom Maartens, kom op hè. Goed zo.